Welkom bij de Vastgoedexpert Dubai podcast. Vandaag gaan we het hebben over de valkuilen bij het investeren in vastgoed in Dubai. We hebben het steeds gehad in de vorige podcast over de positieve aspecten. En vandaag vinden we toch dat de negatieve of de valkuilen waar jij als investeerder toch voor moet opletten, toch wel eens in het daglicht mogen komen. Daarom heb ik mijn twee gastheren uitgenodigd, namelijk Dilara en Is, property advisor bij Best Luxury Properties en vastgoedexpert Dubai. Dilara, Is, welkom. Welkom in de studio. Dag Sam, dank u. Dank u om hier te zijn. Dank je wel. We willen de mensen vandaag toch wel gaan behoeden, en niet alleen vandaag, we willen de mensen gaan behoeden in het algemeen over dat Dubai niet enkel rooskleurig is. Ik denk dat dat ook wel belangrijk is. Maar voordat we daar eigenlijk op gaan springen, wil ik ook wel eerst jullie eens voorstellen, want wie zijn jullie, wat doen jullie? Dus Dilara, ik zal bij jou beginnen. Ik ben Dilara. Ik ben Wealth Property Advisor bij Best Luxury Properties. Begonnen als stagiair en dan uiteindelijk na mijn studie teruggekomen bij BLP. En ik ben blij om daar te werken. Ja, en Is, hoe ben jij hier beland? Ik ben Eastside Alive, ook Wealth Property Advisor bij Best Luxury Properties. 2 jaar geleden hier in Dubai aan mijn journey begonnen bij Guy Penders. Ja, en het loopt allemaal heel vlot. Zeker. Ja. Zeker tevreden van hoe professioneel hoe het bedrijf werkt. Ja. Want dat is wel belangrijk, zeker naar ons toe, naar de agents, dat wij goed worden begeleid, opgeleid door iemand zoals Guy Penders, die toch al 17 jaar ervaring heeft in Dubai. Dus dat is een zeer grote voordeel voor ons. Nu, om het vandaag echt te gaan hebben over de valkuilen. Het is toch wel belangrijk dat mensen heel wat informatie hebben, maar dat ze ook niet zomaar in zee stappen met eender wie of eender waar of eender welk project, eender welke regio, want we gaan het over verschillende aspecten hebben. Je kan eigenlijk zo gemakkelijk vastgoed in Dubai kopen, een beetje te gemakkelijk eigenlijk. Wat zijn zo wat de basiszaken waar dat jij zegt van oké, een investeerder moet daar echt op letten om te beginnen? Klopt, het klinkt soms heel mooi om waar te zijn. Dus er zijn bepaalde valkuilen die je als investeerder mee rekening moet houden vooraleer je de eerste stap zet richting Dubai om te investeren in vastgoed. Een betrouwbare kantoor, een wealth management company zoals Best Luxury Properties is zeker heel belangrijk bij de keuze van uw investment, van uw investering. We kunnen wel allemaal appartementen aanbieden of investeringen aanbieden, maar het gaat veel verder dan dit. We gaan verder kijken, we gaan kijken naar de kwaliteit van het project, de ontwikkelaars, de locaties natuurlijk, superbelangrijk. Dan gaan we binnen het project kijken ook naar de juiste units met de beste uitzicht. Dus we gaan niet zomaar appartementen aan onze investeerders aanbieden. Want dat is toch wat veel partijen wel doen, die dan toch gebonden zijn eigenlijk om gewoon hun product te gaan verkopen. Wat is daar dan de valkuil dat, ik zeg maar, een ontwikkelaar gaat zeggen van kijk, alles is goed, deze unit moet je kopen. Ik denk dat daar vooral de grootste les toch in te vallen is. Dat je daar eigenlijk zegt van kijk, die filtering. En dat wij vooral niet gebonden zijn aan één bepaald product. Ja, klopt. Wij zijn natuurlijk een onafhankelijk makelaarskantoor, een onafhankelijk wealth management kantoor. Dat is zeer belangrijk om rekening mee te houden bij de investering in Dubai. De reden daarvoor is natuurlijk, gelijk je het zelf al vertelt, een ontwikkelaar is gebonden aan zijn eigen product. Dus het is altijd het beste. En zo zien wij dat niet. Wij kijken naar locatie van het project. Natuurlijk is dat interessant, ja of nee. We kijken dan ook, is de ligging binnen het project goed? Van uw unit, wat we u aanbieden. Dus er zijn veel meer zaken waar we rekening mee moeten houden. En wij bieden het beste aan. We vergelijken verschillende zaken. En pas dan zeggen wij van ja, het is goed genoeg, laten we het aanbieden inderdaad. Ja, daarnaast, als ik even Dilara mag aanvullen, gaan we kijken wie is de building manager van het gebouw. Het gebouw moet wel dagelijks onderhouden worden. Ik denk dat een veel vergeten stuk ook is. Ja, klopt. Want er zijn bepaalde ontwikkelaars of heel veel ontwikkelaars die samen met ons willen samenwerken. En dan gaan we kijken van oké, wat zijn de referenties? Wat hebben ze opgeleverd? Dus we gaan terug even in de tijd. En er zijn bepaalde ontwikkelaars waar we naar kijken van we komen naar binnen in het opgeleverd project van afgelopen jaar bijvoorbeeld. En we komen naar binnen met een bepaalde, met alle respect, geur dat niet ons aanstaat. Dus dat trekt de huurders ook weg. Ja, dus het gaat ver eigenlijk. Ja, het is dat. Dan gaan we verder kijken, oké, de kwaliteit na 1 jaar, hoe is die nog? Wordt het goed onderhouden? Ja, gaat je hier en daar wat scheurende muren zien. Het zwembad wordt niet goed onderhouden, is vuil. De fitness is vuil. Dus dat is een belangrijke factor waar we toch rekening mee houden. Want je moet
de huurders aantrekken. Het eerste als ze binnenkomen, is de eerste reactie dat ze moeten hebben, is een wauwgevoel. Ja. Dus die moet je creëren. En dan dat ga je is niet in elk project hier, want ik kan veel investeerders voorstellen die er geweest zijn en dan denken ze allemaal, het ziet er mooi uit. Maar is dat hier in Dubai ook effectief zo dat je echt wel moet opletten in welk project? Ja. Je moet inderdaad Ja. streng opletten. Het is daarom dat we heel selectief zijn. We bieden slechts 3% van de totale markt aan. Dat is enorm weinig. Hè? Het is Dat enorm weinig. ja. Dus, op dit moment is er maar, die kan ik maar op mijn hand tellen, aantal ontwikkelaars die wij aanbieden aan onze klanten. Toch vervelend, niet? Als je zo Nee, beperkt kijk, zit. daarin gaan we ons onderscheiden met andere bedrijven. En dan kunnen we ook verder de appartementen uitverhuren aan een maximale verhuurrendement. Ja, dus want daar draait het wel om. Hè? Ja, het is ook zo. De kwaliteit van het pand, de kwaliteit van je aankoop definieert uiteindelijk ook de kwaliteit van de huurder. Wij gaan op zoek naar de beste huurder die een jaar op voorhand kan betalen, die netjes is, het liefst eigenlijk zo weinig mogelijk thuis is. En dat begint eigenlijk al bij je aankoop. Ja. Ja. We spreken ook over leegstand. Is dat hier in Dubai? Of? Er is zeker leegstand in Dubai. Ja. En dat is ook de grootste schrik voor elke investeerder natuurlijk, leegstand. Bij ons is dat anders, omdat wij van het begin al goed opletten met wat we verkopen en wat we aanbieden. We hebben een uitverhuurratio van 103%. 100% het is verhuurd en de overige 3% natuurlijk door boetes die in onze wettelijke huurcontracten staan. Ja. Dus het is zeker mogelijk, maar met de juiste investering is daar geen probleem bij. Ja, hetzelfde met dat heel veel investeerders bang hebben van een bubbel dat hier wel ontstaat, want we zien altijd maar dat die prijzen stijgen. En dat is ergens ook wel normaal en gezond, maar het mag ook niet te hard gaan. Nee. Nu, effectief, de angst van investeerders, dat is dat er effectief ook een val komt te staan. Hè. Ziet dat eraan te komen? Of hoe is onze kijk daarop? Het is vastgoed en we hebben geen glazen bol, dus ik kan nooit iets met zekerheid voorspellen. Het kan zeker wel eens gebeuren, maar het voordeel bij ons is natuurlijk, we hebben ons jaarlijks huurcontract. De huren zijn op voorhand uitbetaald, dus je gaat dat niet direct voelen aan je eigen investering als het natuurlijk verhuurd is. Dus, Ja. En vooral die 3%, dus eigenlijk, als we gaan uitselecteren naar het beste toe, heeft dat dan ook nog invloed op die eventuele val die er kan aankomen? Dat we dan echt wel in de beste unit zitten? Of hoe is daar de visie zeker over? niet, want ik zie wel zeker de kwaliteit bewaart altijd zijn waarde en zal altijd de waarde behouden. En ook zeker in het luxe segment, dat zal ook de waarde behouden. En ik zie ook geen valkuil of een bubbel in de vastgoedwereld hier in Dubai, omdat mijn persoonlijke visie, als je kijkt naar Europa, het Midden-Oosten blijft groeien en ze blijven investeren in Dubai. Ze willen mensen aantrekken. We zitten hier met ongeveer 250 nationaliteiten. Dus heel de wereld zit hier. Het is echt een hub. En je moet als investeerder in hubs investeren. Dus ik zit ook in de verhuurmarkt, dus ik doe het verhuur voor mijn klanten. En ik kom allerlei soorten mensen tegen van over heel de wereld. Dus dan spreek ik over Amerikaanse mensen, Canadese, Chinese. Dus we zitten met heel de wereld in Dubai. En dat blijft groeien vanwege de taxen, blijft interessant. De opportuniteiten die je hebt in Dubai, educatie, opvoeding, noem maar op. Ja. Oké, dat zijn allemaal de voordelen. Hè? De nadelen ook. Mensen kunnen in de mall, in het shoppingcenter, kunnen ze vastgoed kopen. Zelfs van op afstand vanuit België en Nederland zijn er gewoon partijen actief die effectief gewoon vanuit een kantoor daar vastgoed verkopen. Kan dat? Is dat geregulariseerd, zoiets? Eigenlijk niet. Dus het is heel belangrijk dat het makelaarskantoor om te beginnen een Office Registration Number heeft. Dus dat is zaak 1. Dat is een wettelijke norm hier binnen Dubai. Dat betekent ook dat de kantoren zoals wij, we hebben ons eigen Office Registration Number, wij vallen onder bepaalde wettelijke voorwaarden. Zoals een AML-regeling, een KYC, Know Your Customer. Wij moeten ons houden aan bepaalde voorwaarden en regels en wetten. En een bureau dat in Nederland zit, dat kan natuurlijk niet. Zij zijn ook niet ter plekke. Dus de markt verandert constant. Dus zij kunnen zich ook niet constant updaten en up-to-date houden over wat er eigenlijk gaande is. Zij doen eigenlijk outsourcen. Ze hebben voor alles en iedereen een mannetje hier in Dubai, maar zelf doen ze het niet direct. Ja. Ja, om daar terug op te komen, op die Lara. Want ik heb nu zo'n case meegemaakt. Bijvoorbeeld een klant van mij die heeft dan gekocht via een makelaarskantoor uit Nederland die geen office heeft in Dubai. Ze hebben dan
een aanbetaling uitgevoerd met een andere koper die voor dezelfde unit ging. Die andere was dan iets sneller, waardoor het geld dan bij de ontwikkelaar terecht kwam. Maar er is geen wettelijke refundproces opgestart vanuit het makelaarskantoor uit Nederland. Ja? Ze konden ook niet naar de ontwikkelaar zelf gaan, want ze zaten niet in Dubai. Dus er was eigenlijk niks wettelijk geregeld. Inderdaad. Ja, ze hadden eigenlijk gewoon geld overgeschreven naar een privérekening dan? Of misschien een zakelijke rekening in Nederland waarschijnlijk? Klopt. Ja. En wat blijkt, het geld is nu verloren. Dan hebben ze mij dan gecontacteerd om hun te helpen. Ja. Jammer genoeg, kijk, we willen altijd mensen helpen, ook al hebben ze niet via ons gekocht. We zijn, onze service is altijd ten top, maar het is helaas te laat. Ja. Wat behoedt mensen dan om bij ons te kopen? Want als je geld gewoon moet overschrijven naar een zakelijke rekening en je weet niet waar het naartoe gaat en het bedrijf klapt gewoon, ja, dan is het geld ook weg. Maar wat behoedt bij ons dan eigenlijk dat niet gebeurt? Nu, kijk, wij hebben sowieso een office registration number. Al onze makelaars, onze vastgoedexperts binnen Best Luxury Properties, die hebben ook een brokerscard. Want we zitten hier in Dubai met ongeveer 40.000 makelaars, waaronder 90% nog niet is volledig of geregistreerd is. Die hebben geen brokers registration number. Het is eigenlijk zo'n beetje als een BV-nummer in België. Zoiets. Klopt, inderdaad. Daar kun je inderdaad mee vergelijken. Ja, in Nederland kennen we dat niet, denk ik. Dat je zo een geofficialiseerde nummer moet hebben. Maar ja, in België moet je ook gewoon geregistreerd zijn om überhaupt vastgoed te mogen verkopen. Dat is hier dan net hetzelfde. Ja, Klopt. dat is net hetzelfde. Ja. En ik denk ook, om nog even terug te komen op de vraag, wat heel belangrijk is dat wij, en heel weinig kantoren, heel weinig makelaarskantoren hebben dat, maar wij bij Best Luxury Properties hebben een derde rekening. In Nederland wel gekend als een wachtrekening. Dus dat betekent dat de gelden gewoon beschermd staan. Dus wat er ook gebeurt. Met wat kunnen we dat staat vergelijken, die derde rekening? Is dat zoiets als bij een notaris? Dat je zegt van, daar kan niemand aan, of dat is enkel voor geregistreerde transacties? Zoiets? Ja, inderdaad. Dat is voor geregistreerde transacties. De gelden van de klant staan daar veilig op om even te wachten. Bijvoorbeeld bij klaar vastgoed is er natuurlijk een proces van 3-4 weken. De gelden kunnen dan daarop staan. Het staat niet op onze rekening, niet op die van het bedrijf. Gewoon op een derde rekening, vergelijkbaar met zoals bij een notaris. Totdat we een bankcheck kunnen gaan uitschrijven bij een ontwikkelaar of voor een En is die ook verkoper. gecontroleerd door de overheid, die rekening dan? Hier in Dubai? Ja, dus is dat echt wel onder controle. Dus... Ja, juridisch gezien is het allemaal in orde, ook via notaris opgesteld. Ja. Dus kortom, als we dat eigenlijk niet hebben, ja, dan wordt het al een stuk risicovoller. Hè? Als ik het zo bekijk, dan moeten we echt wel gaan opletten. Nu, als we kijken naar regio's, we kunnen het hebben over je moet zeker in die regio investeren. Daar is het zeker interessant. Ik denk vooral dat we het niet over één kam moeten scheren. Dat we daar niet vooral zeggen van die regio is goed, die regio is slecht. Als we zeggen een bepaalde regio, hebben we daar dan ook nog punten waar dat we naar kijken? Dat je zegt van, ik zeg nu maar iets, Dubai Islands, dat is een enorme mooie potentiële regio. Maar heb je daar dan ook effectief alle projecten zijn die daar goed? Of... Nee, klopt. Ja, regio is zeer belangrijk. Dubai Island is nu een regio waar wij nu ook onze focus op leggen. Waarom? Omdat je daar op een eiland zit aan het water. Dat maakt het interessant. Maar ook binnen op Dubai Island gaan we kijken welke ontwikkelaars zijn daar nu actief. Op welke locatie, exacte locatie waar het project opgebouwd gaat worden. Dus niet alle ontwikkelaars binnen Dubai Island zijn even kwalitatief goed. Dus daarin gaan we ook verder een selectie maken en kanaliseren. En dan binnen het project ook verder kijken naar de juiste unit met het uitzicht op het water of op de haven. Ja, want iedereen ligt maar te verkondigen van daar moet je zeker kopen, daar is het goed. Maar ik denk vooral ook dat de mensen nu wel moeten weten van in die regio waar het goed is ook niet alles goed. Hè? Nee. Want dat je daar echt wel, echt wel op moet letten. Ja, er zijn ook regio's die nu heel erg gepusht en verkocht worden, zoals bijvoorbeeld in Emaar South, bij het nieuwe vliegveld in de buurt. Nu, wij gaan ook niet langs Zaventem wonen en wij gaan ook zeker niet bij Schiphol wonen. Dus ik denk dat dat al genoeg zegt om te vertellen van bij een vliegveld staan daar 2000 rijhuisjes kort op elkaar. Je weet niet wie je buurman is en als je pech hebt, raak je zelf nog eens de weg kwijt ook. Dus, Nee, maar inderdaad, Emaar South is op wandelafstand van de nieuwe luchthaven Al Maktoum.
die dan binnen een termijn wordt opgebouwd. En dat wordt dus de werelds grootste luchthaven. Dus dan heb je Zaventem, maar heb je Zaventem maal 10. Ja. Ja. Dus je hebt, ik weet niet, Luchtverkeer, wegverkeer. Want iedereen zegt dat toch, ja, het is overlast. goed dat je dicht bij de luchthaven woont, of niet? Zoiets. Nee, ik persoonlijk niet. Omdat je dan... het wordt de werelds grootste luchthaven, dus je kan je wel voorstellen, het was dag- en nachtvluchten en die continu over je huis overvliegen. Je kunt niet slapen dan, hè? Nee, inderdaad. Nee. Dus, Nee. ik zou het alleszins niet Of als je aanbieden. zit te barbecuen in een tuin, dan... Dat vuur waait uit, denk ik. Maar ja, ik denk ook... Kijk, in principe, wij rijden ook een uur eer dat we bij een luchthaven zijn. Is dat dan zo erg om dat in Dubai ook Want hoe bijvoorbeeld vaak te doe je moeten doen? dat? Hè? Inderdaad. Ja, ja. Hoe vaak vliegen ze op en af? Ja. Dan wil ik het graag nog even hebben over een stukje wat in het verleden gebeurd is in Dubai, waar er toch ook wel wat over gesproken wordt. Dat is bijvoorbeeld Palm Invest. Ik weet niet of mensen het weten, maar Palm Invest is toch wel iets heel risicovol geweest. Hè. Dat zijn een Nederlands bedrijf hier die dan een fonds had opgericht. Mensen storten daar geld op. Hè. Het fonds kocht daar zogezegd vastgoed mee aan. Hebben ze ook deels gedaan, dacht ik. Maar je wordt geen eigenaar van het vastgoed. Dat was eigenlijk het stukje waar het ook mis is gelopen, want ze konden doen met het geld wat ze wouden. En dus om dat eigenlijk te gaan voorkomen, is onze strategie toch echt wel een slimme keuze. Hè? Want als je hier vastgoed koopt in Dubai, word je 100% eigenaar. Ja. Inderdaad. Klopt. En je mag je naam Invest niet gebruiken. Ja. Dat is wettelijk verboden hier in Dubai, want dan word je gezien als een fonds. Dus mensen kunnen wel beleggen, maar dan mag je geen vastgoed verkopen. Zeker niet. Ja, dus als makelaars het gaan adverteren met Invest erin, dan is het eigenlijk een foute boel, om het Inderdaad. zo te zeggen. Ja. De naam Invest mag zeker niet gebruikt worden als makelaarskantoor. Klopt. Je mag dan geen vastgoed verkopen. Je valt onder een heel ander wettelijk gegeven. Je bent dan een REIF. Je wordt dan een Real Estate Investment Fund. Dus dat betekent dat klanten eigenlijk het geld kunnen overmaken en het investment fund kan daarmee spelen. En dat is niet de bedoeling. Dus dat is zeker al iets om op te letten bij de start van het Dubai-verhaal. Ja. Investeer niet met iets waar Invest in staat. Zeker niet in vastgoed. Ja, Ja. Best Luxury Properties, dat mag zeker en vast. Guy Penders Properties of Eastside Alive Properties. Ja. Die Lara Properties, Ja. dat mag wel, maar je mag zeker geen Invest in Nee. je company name gebruiken Nee. om Ja. vastgoed te verkopen. Nee. Nee, dat, Hoe dat kan wel. dan eigenlijk dat heel veel partijen dat gewoon doen? Dat die gewoon Invest gebruiken? Omdat er heel veel partijen en mensen de wetten niet kennen. Dus die doen maar iets, die beginnen daar een company op te starten zonder kennis, zonder ervaring. En dan beginnen ze panden te verkopen. En Onder dan- een bepaalde naam dan gewoon. Klopt, en dan puntje Ja. bij paaltje. Als er iets dan gebeurt, Ja. dan zit je daar met de problemen. Ja. Ja. Dus dat is toch wel... En dan trekken ze zich handen terug. Hè. ja, als er dan iets gebeurt, dan... Het is dat. En dan ben jij als investeerder eigenlijk de pineut. Ja, want je hebt gekocht, dus... Ja, en Ja. begin dan aan een zaak, ik weet niet wat, vanuit België of Nederland, Ja. hier iets op te lossen in Dubai, hè, zonder een betrouwbare partner die je niet hebt. Of als je in Dubai een partij... Nee, ik ga het anders zeggen. Of je hebt in Dubai gekocht, maar er is geen partij. Hetzelfde met dat je eigenlijk vanuit Nederland of vanuit België vastgoed koopt hier in Dubai. Dus je kan in Dubai dan ook niks doen, want die partij zit hier ook niet gevestigd, hè, want die heeft zijn handlangers. Nee, Dus, En die kennen vaak de wetgeving ook niet, de handlangers. Dus, ja. Of die wetgeving trekken zich is, er ook van terug, Ja, waarschijnlijk. inderdaad. Die ja. zullen dan de telefoon niet meer Nee, opnemen. ja. nee, daarom is het heel belangrijk om een betrouwbare partner die u vanaf het begin begeleidt, adviseert, maar ook na oplevering van je appartement daarin verder op begeleidt. Dus ook daarom dat wij ook een service fee daarvoor aanvragen. Daar kruipt heel veel tijd in, energie. Mensen beseffen dat ook misschien te weinig. Vooral Maar- achteraf. Ja, klopt. Daar is klopt. het grote werk. Ja. Er is, maar ook tijdens de opbouw van uw appartement. Er moet allemaal wat gecontroleerd worden. De constructiewerf wordt ook maandelijks bezocht, gecontroleerd. De oplevering wordt ook door ons gedaan. Elk appartement wordt gecontroleerd door ons. Dus dat is heel belangrijk. Dat zijn belangrijke factoren die meespelen in de service die wij dan aanbieden aan onze klanten. Ja. Zeker ook als er iets is met het pand wat ze gekocht hebben, denk ik, achteraf. Ja, je kan gewoon bij iemand terecht. Hè. We hebben ook gewoon een kantoor ter plaatse, dus mocht er iets zijn, het is gewoon op de deur kloppen en het Inderdaad. op te lossen. En ook, we zijn heel toegankelijk. We hebben ook onze events af en toe, maandelijks bijna in België en in Nederland. Dus het is ook zo dat wij ons laten zien. We zitten niet enkel in Dubai, komen ook op en af. Dus dat is zeker ook een belangrijk punt. Dat eigenlijk als mensen vanuit Nederland kopen of vanuit België,
dat ze ons toch ook kunnen bereiken. Hè? Ja. Want we zijn wel in Dubai gevestigd, wat absoluut een meerwaarde is en moet ook. Hè? Belangrijk moet, ja. Ja, maar dat we toch bereikbaar zijn in België en Nederland. Want ik denk dat veel mensen angst hebben om te vliegen, bijvoorbeeld. Die zeggen, ik wil wel een buitenlandse investering doen, maar ik heb ofwel de tijd niet of de zin niet om te vliegen. Ja. En terecht ook. Hè. Dus, Ja, klopt. Maar de bedoeling van ons, vanuit Best Luxury Properties, is dat wij onze klanten volledig ontzorgen. Dus ze kunnen ons wel bellen om te zeggen, kijk, op deze rekening mag mijn huurinkomsten gestart worden, want voor de rest worden ze niet meer opgebeld. Of gaan ze ons niet meer bellen, want wij gaan het volledige appartement in ons beheer nemen. Ja. Dus ze worden volledig ontzorgd. Maar het belangrijkste is wel dat ze ook wel terecht kunnen met vragen. Tuurlijk. We Dat zijn het er ook voor contact de er toch is. gezelligheid. Hè? We kunnen wel altijd een lunchje Ja, doen of een ja, koffietje ja, gaan Ja, pakken. ja, Dus, tuurlijk. Ja. Meestal bellen We ze zijn van, er. Is, ik ga in Dubai aankomen, welk hotel bied je me aan? Ah, zo, ja. Het is uiteindelijk al een reisleider Ja, antwoord. ja. Waar moet ik een jet sturen? Ja. Dus, Nee, dat hoort er ook wel bij. Dat is op zich het persoonlijk contact denk ik, met de klant. Klopt. Vind ik ook een heel belangrijk punt. Klantenrelatie. Dus we blijven altijd in contact met onze klanten. Heel het traject. We gaan ook altijd advies geven aan onze klanten. Ja. Mochten ze het appartement willen doorverkopen, het is aan hun de keuze als ze het willen verkopen. Maar we geven wel advies. Kijk, de prijzen staan goed of de markt staat goed. Ja. Mocht je het willen, kan je doorverkopen. En dan kan je met het geld terug herinvesteren in meerdere panden. Ja. Uiteindelijk, wie betaalt, bepaalt. We geven het advies en een investeerder en de eigenaar kan zelf bepalen, ja, ik verkoop of ik verkoop niet. Maar het is het belangrijkste wel, ze zijn niet hier in de markt aanwezig. Dus de markt in de gaten houden is heel erg moeilijk vanuit het buitenland natuurlijk. Vandaar dat wij wel gaan samenzetten met de klanten van oké, kijk, het is het moment of nog niet, wacht nog even. Ja. Het is procesbegeleiding, hè? Ja, want dat wordt eigenlijk niet gedaan vanuit andere makelaarskantoren. Die geven geen Commissie advies. opstrijken en klaar. Het is dat, dan is de service voor hun dan alle service, als je dat service kunt noemen, maar dan is een job dan. Ze hebben verkocht, ze hebben een commissie gekregen, die is betaald en dan zie je want of ik hoor je denk ze ook niet die meer. service daarna kun je ook niet bieden als je er niet bent. Hè. Je kunt Nee. ook niet zeggen van wanneer moet je doorverkopen. Ja, geen idee. Hoe Nee. staat de markt? Ja. Ja. Nee, maar Dus, ook naar de huurder toe. Hè. Dus wij gaan het appartement verhuren, dus we moeten ook een goed contact hebben met de huurder. En als er iets is met het appartement, de huurder gaat ons contacteren. Dus Ja. wij zijn het aanspreekpunt voor de huurder ook. Maar ja, als je een company of een bedrijf hebt die niet gevestigd is in Dubai, ja, Wie gaat het op dan- zich nemen? Het is dat. Ja. Ook een stuk verantwoordelijkheid, denk ik. Hè? Want wij staan in contact met de eigenaar en dan effectief ook met de verhuurder. Dus we zijn eigenlijk komt alles bijeen. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja. En ook naar service toe, hè, bemeubelen en zo. Ja. Ja. Hè, want klusjesdienst, lamp kapot, de pomba kapot, de Ja. wastafel kapot, Ja. kast kapot. We kunnen het gewoon repareren. Ja. En- Het vloeit allemaal samen. Ja. We hebben ook alles in huis. Hè. We gaan niet outsourcen. Dus we hebben mensen in dienst. We hebben een klusjesman in dienst die instaat voor alle appartementen, die altijd stand-by is. Dus mocht er iets gebeuren, een lampje kapot, inderdaad, dan hebben we iemand in dienst die ter plaatse heel snel kan schakelen. Hoeven we maar gewoon even te bellen en het is direct geregeld. Ja, dus ook het meubelpakket. Dus we hebben ook een in-huis designer, interieurdesigner, die kan het appartement bemeubelen. Ja. Op hoog niveau, kwalitatieve meubels. Niet gewoon naar de IKEA. Nee, inderdaad. Nee. Effectief, degelijk. Ook denk naar huurder toe, qua bemeubeling, dat toch wel belangrijk is dat die ook goed zit. Want hoe houd je een huurder? Ik denk als je daar ook over babbelt, Ja. hoe houd je een huurder? Die moet toch wel comfortabel zitten. En als je wat IKEA-meubelen hebt gezet en hij slaapt slecht, ja, dan gaat hem ook snel weg zijn. Hè? Ja. Dus ja, Inderdaad. Ja, daar het komt is het op zo. neer. Hè? Het moet Ja. ook mooi zijn, hè? Ze komen Ja. ook thuis en ze willen zich ook thuis voelen. Ja. En daar proberen we voor te zorgen. Ja, maar Ja. zo kunnen we ook wel een hogere huurprijs vragen. Dus de mensen die bij ons huren, die zijn bereid om iets meer te betalen, want ze zien het kwaliteit, ze zien de service. Dus daarom hebben we ook een maximale huurrendement voor onze investeerder. En we doen dat ook, hè, het is gebleken. We gaan onze huurder, maar ook onze investeerder tevreden houden. En die mensen, we proberen een brand te creëren, dat mensen die kennen en die komen terug. En die Ja. gaan andere mensen naar ons toe brengen. Ja, kwaliteit voorop. Herkenbaarheid. Ja, Ja. inderdaad. Top. Nu over het doorverkopen, want dat stukje wou ik eigenlijk nog aanhalen. Het kan dat zomaar in Dubai. Kan je eigenlijk zomaar gemakkelijk doorverkopen? Of waar moeten we dan op letten? Want er zijn heel veel partijen die dat ook zeggen, of investeerders van ja, en ik ga dat aankopen en dan ga ik dat gewoon doorverkopen. Is dat mogelijk? Allee, is het zo gemakkelijk dan? Er zijn natuurlijk een aantal voorwaarden bij het doorverkopen.
Voor een opplanproject, wat er nog niet staat, wat gebouwd wordt, heb je sowieso al dat je aan een bepaald percentage moet zitten voordat het doorverkocht mag worden. Dus je moet altijd wel rekening houden dat een bepaald percentage door jouzelf betaald moet worden. En is het dan ook wel een interessant moment om te verkopen? We gaan dat wel altijd bekijken, maar het moet dan ook effectief zo zijn. Dus er zijn zeker wel wat voorwaarden aan verbonden van wanneer door te verkopen en wanneer niet. Dat is afhankelijk van project tot project natuurlijk weer. En dat is ook wel waar we in adviseren. Maar het wordt wel makkelijker als te laten het makkelijker lijken dan dat het effectief is. Ja. Maar na de oplevering is het dan een stuk gemakkelijker. Dus zeg nu van je hebt 3 of 5 jaar een pand gehouden, de markt is gestegen. Ja, is het dan gemakkelijker om door te verkopen? Of moet ik echt nog langer gaan wachten? 10 jaar of zo, 15 jaar? Nee, maar het is ook afhankelijk wat de klant wil. Hè. Dus wij zijn een wealth management company. De bedoeling is dat wij een vastgoedportefeuille voor onze klanten gaan opbouwen. Maar mocht het de klant willen, dan kunnen we altijd doorverkopen. Ja, afhankelijk van zijn wil, van zijn keuze. Ja, en ook wat de markt toe waarschijnlijk. Ja. Maar ik denk dat we toch nog wel kortom moeten stellen dat vastgoed is een vaste waarde. Hè. Het is vast en het is goed. Dat we dat ook wel vast moeten houden, dat dat ook wel gezond is. Hè. Want door dat flippen, hè, dat woord is eigenlijk niet zo leuk om te zeggen, maar door het door te gaan verkopen telkens, dan gaat het de markt nog hitsiger maken. En de vraag is, is het ook dan een gezonde strategie? Ik denk dat het vooral ook is dat we hier moeten uitconcluderen dat we het gewoon vast en goed moeten houden. En dat het toch wel nummer 1 is, denk ik. Ja, en vandaar ook een wettelijk bepaald percentage natuurlijk op het moment, net om de markt niet te laten... Dat is gemaximaliseerd. Want dan creëer je wel een bubbel. Ja, dan ga je kopen, verkopen. We hebben dat al 10 jaar geleden gezien bij bepaalde projecten en eilanden. En ja, dat is dan volledig misgegaan. Vandaar dat we daar natuurlijk nu ook weer wat schrik voor hebben op dat bepaald project. We willen de markt niet oververhitten, dus het is zeker een goed idee om je vastgoed vast te houden. Lekker te laten doorlopen, huurrendementen te ontvangen en die weer eventueel te gebruiken voor een nieuw project. Ja. En zo bouw je je portefeuille op. Ja, klopt. Ja. En dan gaan we ook verder kijken van, we gaan ook met banken samenzitten. Je kan eventueel een hypotheek opnemen op je eerste pand hier in Dubai en kan je met dat geld herinvesteren in je tweede appartement. Is dat ook zo gemakkelijk? Want iedereen ligt maar te verkondigen ook, hè, van je kan hier lenen in Dubai als niet-resident, als je hier niet woont. Maar is het ook effectief zo gemakkelijk? Kijk, we werken met onafhankelijke bankiers. Dus dat wil zeggen ook dat we gaan kijken welke bank het meest geschikt is bij jouw profiel, bij onze klant als investeerder. Door onze goede contacten maakt het wel de proces iets gemakkelijker. Dat er voldoende voorbereiding is voor het proces. Ja, klopt, inderdaad. Ja. En zo kunnen we dan verder opbouwen. Ja. Zowel in België als in Dubai werken we met gerenommeerde bedrijven. In België ook, zoals een KPMG, een Deloitte, een TDK. Het zijn wel belangrijke bedrijven waar we mee samenwerken en een goede band mee hebben. Dus zowel in de markt als in Dubai, als in België en Nederland kunnen wij adviseren en hebben we goede banden en goede relaties met banken en adviseurs. Ja, oké. Want hier in Dubai kan je ook heel gemakkelijk vastgoed kopen. Hè. Dat is ook een beetje het probleem, denk ik, om toch wel aan te halen dat je gewoon hier in het shoppingcenter vastgoed kan kopen. Alsof dat je een brood koopt of een pak appelen. Ja. Maar het gaat er toch om dat je niet zomaar vastgoed kan kopen. Hè. Dat is toch logisch, denk ik. Hè. Je kunt het echt effectief voor de Carrefour doen. Terwijl je je brood en je kaas koopt. Maar wees daar zeker voorzichtig mee. Want wat wij doen aan gegevensbescherming volgens de Europese wetgeving en de normen. Hier is dat niet zo. Je geeft je nummer af en het wordt gelekt bij iedereen. En opeens heeft heel de markt van Dubai je nummer en je wordt tot een 30 keer toegebeld. Dag en nacht. Je blokkeert het nummer en opeens is er een ander nummer. Ja. En dat is iets wat wij voorkomen door wel te voldoen aan de gegevensbescherming. Ja, niet enkel alleen dat ook. Ze gaan ook andere prijzen opgeven aan de klanten. Dus, dan dat ze effectief moeten betalen. Eigenlijk. Ja, klopt. Niet voorzichtig zijn, gewoon niet kopen, zou ik zeggen. Ja, want het is eigenlijk een beetje te toegankelijk. Hè? Het wordt soms geadverteerd voor een bepaald bedrag, terwijl het minimumbedrag zeer zeker hoger ligt. Ja. En, dat is gewoon oplichting, eigenlijk. Eigenlijk. Daar moet je het wel op stellen. Ja, is ook, inderdaad. Ja. Dus, hetzelfde met de palm, de nieuwe palm, Jebel Ali. Die wil ik ook even aanhalen. En je hebt nu de gevestigde waarde, hè? Palm Jumeirah. Het is een mooie ontwikkeling, denk ik, hè? Mogen we wel zeggen. Mooie villa's die erop staan, een gevestigde waarde. Nu, de nieuwe palm, dan zeggen ook heel veel partijen van ja, daar moet je nu zijn, hè, want dat is de nieuwe palm, zeezicht, mooie villa's en ook een heel scherpe prijs. En dan zie je zo prijzen
Van hoeveel begint het? Het is toch... 5 miljoen euro. Ja, immense bedragen. Dat ik denk, zeer toegankelijk. Ja, ik denk dat de gemiddelde persoon daar toch wel een beetje moet op... Als je 5 miljoen minimaal daar neertelt, moet je toch wel opletten, denk ik. Hè? Jazeker. Het is natuurlijk ook zo. Het is al eens misgegaan. Dat mogen we zeker wel zeggen. 10 jaar geleden. Er werd gekocht, verkocht. Dus daar zijn we natuurlijk nu weer wat bang voor. Gaat dat opnieuw gebeuren? De markt was heel oververhit op dat moment. Juist omdat er ook geen bepaald percentage was op dat moment. Dus constant kopen, verkopen en op een gegeven moment werd er niks meer mee gedaan. Er was één master developer die daarop ging bouwen en Het staat die deed leeg niks. dan. Het stond blanco. Ja, dus we wachten liever af. En we raden onze klanten aan om in Dubai Island eerder te investeren, want daar zijn ze al begonnen met werken en dergelijke. Ja. Dus daar ben je veel veiliger met je investering. En de prijzen natuurlijk, die beginnen scherper, Scherper, ja. Het is toegankelijker. interessanter. Ja, dus ik denk vooral dat we daar ook toch wel mogen benoemen dat we ook voorzichtig de regio's gaan bekijken. Hè. Dat niet elke regio zomaar goed is. Nee. Wat dat de ontwikkelaar zegt dat het zal gaan worden. Dat we daar toch wel realistisch in blijven. Ja, we willen minimale risico's hebben voor onze klanten, voor onszelf ook als bedrijf, maar maximale rendementen. Ja. Ja. Oké, moeilijke combinatie, denk ik. Dan schiet Moeilijk. er niet veel niet meer over, of dan is het heel beperkt. Nee, en er is heel veel kennis, ervaring. Er zit heel veel kennis en ervaring achter. Maar zo houden we onze klanten tevreden. Ja, dat we door één deur nog steeds kunnen, hè, na een paar jaar. Ja. Kunnen ze nog steeds recht in de ogen kijken. Inderdaad. Ik denk vooral dat het belangrijk is, bezin voordat je begint. Werk met een goede partij samen. Zeker geen invest in de naam van het makelaarskantoor. Dat is al zeer belangrijk. Een ORN-nummer. De makelaars zelf die binnen een kantoor werken, die hebben ook echt een RERA-kaart nodig, een brokerkaart. We leggen daar een examen voor af. Ze moeten die ook laten zien, de kaart, op het moment dat je dat vraagt. Als ze dat niet kunnen, dan hebben ze het niet en dan zijn ze al illegaal bezig. En we zitten met 40.000 makelaars. Dat is heel veel. Dus ik denk dat er veel zijn die het niet hebben. Ja, maar ook voor bezichtingen uitvoeren heb je die kaart nodig. Hè? Dus als je een gebouw binnentreedt, vraagt de security, heb je je brokerskaart? Ja, want anders kan iedereen zomaar zeggen... Het is dat, inderdaad. En als je dan huurcontracten gaat opstellen of eender andere contracten, dan moet dat ook aan de hand van je brokerskaart geregistreerd worden, dat contract. Want anders is het contract niet geldig. Ja. En als beide partijen hebben getekend en het komt achteraf achter dat het contract niet geldig is, dan verlies je weer geld. Ja. En dan ben je als investeerder of als huurder gewoon weer de dupe. Ja. Hè? Dus Inderdaad. Dan zit je weer, dan heb je geld gestort en dan is het weer weg. Hè? Ja. Dus om het Inderdaad. allemaal te gaan behoeden. Meer kunnen we er niet over zeggen. Nee. Voilà, super. Oké. Bedankt Is, bedankt Lara om hier Bedankt. aanwezig te zijn. Willen jullie nog iets kwijt aan de luisteraar of de kijker? Dat je echt zegt van, dat wil ik nu echt gezegd hebben, want ik denk dat heel veel mensen hier gewoon op de kermis komen zitten, ze rijden een paar rondjes en ze komen thuis en ze denken, oei, waar heb ik nu gezeten? Dat toch wel belangrijk is om te vermelden. Ja, gewoon een betrouwbare partner hebben bij je investering. Dat is echt het Kijk, allerbelangrijkste. ik ben hier 2 jaar geleden aan mijn verhaal begonnen. Ik kende niks daarvoor van Dubai. Ik had geen ervaring met Dubai of geen kennis van Dubai. Ik ben volledig opgeleid door Best Luxury Properties, Guy Penders. Ik ga ook zeggen dat Guy Penders misschien wel in Dubai, heel Dubai, de enige CEO is, of een van de weinige CEO's die heel betrokken is tot zijn agents en tot zijn klanten. Het is niet dat wij met honderden op kantoor zitten. Hè? Want nee, inderdaad, want het moet niet voor hem. Hij kan evengoed op de beach gaan liggen, hè? Bij wijze van spreken. Dus het moet voor hem niet. Dus voor mij is het wel heel belangrijk dat we professioneel worden opgeleid. En die professionalisme kunnen doorgeven aan onze klanten. Ja. Ja. Dat het veilig en solide blijft. Hè? Inderdaad. Ja. Want ik besef nu ook wel, ik spreek dan uit eigen ervaring, hoe professioneel wij te werk gaan. En dat is heel belangrijk. Professionalisme, de service, betrouwbaarheid naar onze klanten toe. Zowel de huurder, maar ook naar de investeerder, de koper. Dat is een mooie, bedankt is. Super. Oké. Fijn om hier aanwezig te zijn, dat jullie hier waren. En
Ja, ik zou zeggen, tot de volgende keer. Gert. Ja, met veel plezier. Dank u wel voor de uitnodiging. Ja, dank u voor de invite. Dankjewel, dankjewel. Vond je dit nu een interessante podcast? Geef dan zeker een duimpje omhoog. Wil je graag op de hoogte gehouden worden van nieuwe inzichten omtrent investeren in Dubai? Vergeet ons zeker niet te volgen en wil je graag in contact komen met ons? Dat kan perfect via onze website vastgoedexpertdubai.be. Dan kan je ons steeds mailen of bellen. Dan zie ik je graag een volgende keer terug.